En zou ze weer naast redden? Een zak op de stroom ligt weer op nest. Want hij roeit er al wat zenuwachtig om, hè? Ja. Hij is dus, hij wil wel nationaal hekken staan, maar hier wil we verder breeden. Want hier met Sarah de Jong kreeg. Maar je hebt nou 1 keer verplaatst, hoe vaak mag dat? Dat hangt er vanaf met mijn ploegje. Eerst maar wat opziekje, dan zetten we ze op lompatten. Dan wordt het lang ploegen. Dan wordt het vlak maken, dus dat is al 3 keer. Dan wordt het shedden, dat is de 4e keer. En dan de 5e keer dat het sproeit wordt. Dan zetten we er op lompat oerheen, dat het ik blijf beschermen blijft. Dus het is een keer 4 of 5. Ja, en is 4 of 5 keer in de hand. Ja. Je bemoeit je er meer mee dan die vogels zelf. Ja, dat zou je altijd zeggen, maar de vogel die houdt er neer om. Hij vindt het mooi, hij vindt zijn heimweg waarom. En dat is dus de bedoeling. Wat jonge liepjes. Die hak van het loon plukt, met ze nog een rotor in binnen. En als ze er net bij hellen, dan worden ze helemaal fijn walst. Dan blijft er niks over. Dus ik ga ze even in een blompotje in een auto, dat wordt lekker warm. En het laatste dit wat gebeurd is, dat zie je de rij dan, ligt ze wel los. En dan komt het altijd ook over bij. Dus je kan wel over het haaien. Ja? Jawel. En er is nou ergens een liep die hem ernstig zwaarder maakt? Het goed is al. Ja, maar hij hoeft het net in de warm, met de klitsaars gewoon wel los. Dus dan, dan komen ze wel weer. Ja. Maar ik doe ze in de auto, want het is net zo hele warm boeten. Maar wat een werk! Ja, het is wel mooi werk, het is nuttig werk en zij maakt het zien. Het is, je moet net zien, god, dan maakt dat wat van, dan maakt dat van. Nee, je doet het graag, je houdt van de natuur en nou, dan kan je dit dus bijdragen daaraan. Goeie! Goeie, Wat ben je hond, man? de hond aan het uitlaten. Ja. Oh. Sst, die is klaar, die is klaar. Nou ja, hij had het niet op je hem voorzien. Nee. Dus, Wel vaker bij mensen of alleen nog bij u? nou, alleen door de camera hè, en door dat ding. Hè? Ja, dat vindt hij interessant, maar hij denkt van ik moet de vrouw beschermen. Dus wat is dat dan? Hé? Wat is dit? Nou, dus dorpsbewoners en buurten. Nou, mooi niet? Is wat gezellig hier in het dorp? Ja, prachtig. Ja? Ja. Ik wil niet weer terug. Ik haal het in de stad, maar nou, dus ja, mooi. Je bent echt een liefhebber. Hele echte. Ja, dat moet ook, hè. In hart en nieren, maar dan mag je hier wel even graag wonen. Ja? Ja, sowieso. Ja. Hoi! Dus ja, Waarom is het hier dan leuker dan in Ljouwert? gemoedelijker. Ja, de mensen zijn gemoedelijker. Makkelijk. En Leeuwarden is alle stress en haast en dit en dat. En dan kom je hier s'avonds en dan is het helemaal. Dus ja, Oké. dus, zo wandelen. En had je je nog zo herinneren, wat denk je dan al? Nou, dat weet ik eigenlijk niet. Van alles en al wat, hoe mooi de wereld is. En nou ja, het moet wat warmer vandaag, maar verder van alles en al wat. Ja. Want ik zou zeggen hoe mooi de wereld is. Ja, nou, ik ben nou een Ja, beetje maar- klein. Maar dan best wel wachten op een zon en dan nou, komt dat ook weer klaar. Ja. Ja, dus, Dus. we zal verder. Oké. Jo. Hoi. Ja, die band hè? Wat een geweldige band. Nou, goedenavond. Goedenavond. En dit is Willem Klaus, Ja, zeker van de Klausbar. Ja, En die houdt er heel mee op. ja. Dat is wat. Ja, dat is zeker wat, jong. Dat is met gemengde gevoelens natuurlijk. En het is wel een stuk van je leven, bijna 30 jaar. En dat, dan moet je dat toch achter je laten. Maar ja, het houdt een keer op. Waarom houdt het op dan? Ja, daar kan ik wel een heel verhaal over maken, dit en dat. Maar ja, goed,
Op een gegeven moment dan heb je nog wat van het hele gebeuren. Niet om mijn klanten, want die dingen wel goed natuurlijk. Maar op een gegeven moment, dan, na 30 jaar, dan heb je het allemaal wel wat beleefd en dan stop je. En voor jou van dat het ophoudt hier? Heel jammer. Ja. Waar moeten we nou haast heen met onze vrije tijd? Hè? Dan, ik weet niet meer weten waar we heen moeten. Nee, echt niet. Ik kom hier zeg maar 7 dagen in de week en dan moeten we ergens anders heen. Maar ik vind het heel jammer. Ik kom hier al bijna vanaf de opening. En dit is wat Willem zei, gewoon een emotioneel moment. En dat geldt niet alleen voor mij, dat geldt ook voor een hele hoop mensen hieromheen. Nog wel, hè? Ja. Wat mij haasten. Ik ga nog net niet gulen. Nee? Nee, dat doe ik. Doe ik morgen wel, samen met Willem. Ik heb wel een boostdoekje. Ja, een boostdoekje? Ja, wat is dat alweer? Wat is een boostdoekje? Zakdoek. Nee, maar dat doe ik morgen wel samen met Willem. Ik denk dat ik het toch wel in al die jaren wel aardig gezellig deed heb. En ja, En wat vond je zelf nou het mooiste? wat ik zelf het mooiste vond, ja, dat is wel eens even dat e-mailen tegen elkaar even en even een beetje dwarsbongelen tegen elkaar. De gein onder elkaar, je kent elkaar heel goed en elkaar een beetje in de gangen steken. Ja, geweldig. Ja, hè? Ja, het is echt geweldig. Wat een goede sfeer hier. Ja, echt wel. Er gebeurt wel eens wat, maar dat is in principe heel weinig, net als in de stad. Maar is het ooit wel eens weer te horen? Nee, eigenlijk niet. Nee, niet dat ik denk van na al die 30 jaar hier en daar een paar gatjes in de grond heb ik misschien een keer schoten. Maar ja, dat was vroeger. Beetje skiën, dat hoort erbij? Ja, een beetje, ja. Maar goed, hij op die bukken gebeurt er toch niks, jong. Weet ik alles? Ik heb nog een leuke baan bij Arriva Touring natuurlijk en dan daar ga je straks wat meer uren werken en dan ik ga gewoon werken straks, laten we het zo maar zeggen. Ja. Voordat de klanten zeggen van, want ik ben lui. Ja, dat klopt ook helemaal, ik ben lui. Vaker over Willem, want ik vergis zo zweten. Ik zeg het maar gelijk zelf wel, want voordat ik weet precies wat het commentaar wordt zometeen. Dus ja. Dat commentaar maar je wel missen natuurlijk. Ja, natuurlijk mis je dat en dat is toch logisch. En dat gezeur en gezeik wat jou toch even onder elkaar geven, dat mis je altijd jongens. Maar dat is het leven van de crewbaas. Nimmer en geven.